Het is Jalven Jochenen als de malje van de iersvereniging uit Nijlemmer bij de Iersvliers joggen. De grote vraag is, kunnen ze met kwatten een kwarte baanwedstrijd uitschreeuwen op haar iersbaan? Wij moeten eigenlijk 5 centimeter hebben dat het goed vertrouwd is. Want we hebben 1 keer of 4 een heel centimeter hand, maar dat wie krapjes. Ja. Zo, dan prikken we hem erdoor. En er zit een haakje onder. En dan doen we de vinger ernaar. Hier staat de schaalverdeling op. En er zit ongeveer 2, als je optimistisch bent, 2,5 centimeter. Maar dat is nog te krap. We hadden meer verwachten. Maar ja, het van de winter is nog net zo bottenkoud was, dat het wetter is ik nog te warm met me niet. En hoe daar je de zinnen natuurlijk. Vannacht hebben ze het weer over 4, 5 graden. Ja, er komt er 2 bij. Vandaag met die zon erop zal er wel een halve centimeter afgaan. Ja, het wordt krap voor een wedstrijd. Voor eerst geen wedstrijd dus in Nijlemmer. Op de Riepsjerkster polder kun je het al wolrieden worden. Daar zetten van de morgen, enkele weergalzen, de eerste voorzichtige streken op natuurreis. Al keer dat net bij Elsenier lieke goed.